Yo mafketels, mijn naam is Stijn. Leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video. Zoals je waarschijnlijk al wel ziet aan de kentekens. Oh, het waait best wel. Rijden we in Duitsland. Want we zijn op dit moment opnieuw, net als vorig jaar, de drielandenpuntrit aan het rijden. Hopelijk gaan we niet weer hetzelfde doen als vorig jaar, want... Dat is nogal veel risico, plus ik rij over 3 dagen af op mijn motorrijbewijs, dus het zou wel heel zuur zijn als ik nu gezeik heb. Daarnaast hebben de jongens nog geprobeerd mijn MT te fixen. Gewoon een Supra, gek. Ja, sorry, ik ben snel afgeleid, dat weten jullie, maar damn, een Supra is wel echt ziek. Maar goed, de jongens hebben geprobeerd mijn MT te fixen, want de NSR die heeft ook wat kleine problemen. Maar de MT klinkt nu opnieuw weer precies hetzelfde als dat die klonk toen ik reed met de HBCC-rit, en dat is niet goed. Op zich ben ik nu de groep kwijt door jou. Nou, gaan we weer. Rinus met zijn CB50. Ja, ik vind het wel een prachtig ding hoor. We zijn weer terug in Nederland. What? What the fuck? Ik word zo moe van die brommobiel dingen, ongelooflijk. Hey. Daar staat op zich een bord. Op zich wel. Oh ja, ja, ja. Goed idee. Gaan we dan. Wat? Oh shit. Nou. Immigrados? Oh shit, oké. Okay.
Loopt niet lekker. Dat kan ik wel stellen op die manier. Even mijn voeten clean. Nou. Dat hebben we ook weer overleefd. Als ik even een beetje het gas afga, dan kakt hij in. Zo, hij moet even opkomen, jongen. Dat is echt erg. Dat is echt niet goed, dit. Maar goed, maakt niet uit. Hij blijft het wel doen, maar... Dat is dan wel weer mooi van zo'n oud Hondaatje. Ja, voor degene die het dus nog niet begrepen, de NSR die doet het op zich redelijk, maar niet optimaal. Zelfs niet optimaal in de zin van de kickstart boel heb ik er nu goed in zitten, althans dat dacht ik. Wel compleet erin zitten, op volgorde erin zitten. Maar alsnog werkt hij niet, omdat ik kennelijk een bepaald streepje op het tandwiel heb gemist waarop hij moet staan. Daarnaast zijn we bang dat er meer niet helemaal meer klopt, want ik heb zeg maar als ik wil schakelen een enorme trilling in mijn schakelpook. Het is een derby volgens mij. Wat zijn jullie al een stukje aan het reden? Ja, we zijn eerst met de karren. Oh. Zijn we hierheen gekomen, iets van 30 kilometer van hier. Ja. En toen zijn we vanaf daar zijn we gaan rijden vanaf een camping. Ah, oké. Waar gaan jullie in? Hè? Waar gaan jullie in? Drielandenpunt. Ah, oh, ik ga met jullie mee. Koot die kant op. Hè? Koot die kant op. Top. Daar is. Ik kan niet verwachten dat jou hier ooit op tegenkomen. Nee, ja, het is ook één keer per jaar doen we dit. Dus het is echt super toevallig. Ik herken de mar, ik denk, huh? Ik herken de jas. Ja. En ik denk, huh? Nee, die moet je ook herkennen. Ja, sowieso. Wat is het? Koudberg? Koudberg, die voice met die kant dan. Oh, dan gaan we daar eens uit. Oh.
Wij zitten hem echt allebei op ons tops te blazen, jongen. Six and a half hours later. Ja, kunnen we dan mee, jongens? Zo, hoeveel mensen van Adel woonden er hier wel niet vroeger, joh? Jemine. Zo. Hallo. Jongens. Fucking dik. Oh. Leuk hoor. Run. Oh hi. Wegwezen G, wegwezen. Heel snel boeken, wegwezen. Kijk, ik heb zelf niks met MBX'en, maar ik vind dat kontje met zo die knipperlichten weggewerkt, vind ik echt tof. Nee, gezellig, nog zo'n vent. MT8, meneer. Oh, dat heb ik een keer bij mijn auto al gekut, hè? Dat ik de auto dicht wil houden. Dan trek je meteen onze foto's contact. Net voordat we wegrijden, dan rij ik weg. Zien jullie dat ook, hoe hard dat mijn spatbord trilt? Stationair met die 80. What the fuck, joh. Hahaha. Oh, dus contactslot eruit gerukt, maar. Nee. Niet harder. Als ik het niet vergeet, dan zet ik nu wel even dat WhatsApp filmpje erin, toen ze mijn MT hadden gefixt. Shoutout naar Aaron, van Aaron Motors. Kijk nou, we zijn in Nederland en er zijn heuvels. Wow. Dat klopt niet. Nou, daar gaan we. Leunen met de MT. Ah, dat ding trekt zo kut op dit moment, jongen. Moet je zien, jongens, waar we nu zijn. Holy damn. En dit, ja, er staat dan wel een Belgische en een... Oh, je komt er gewoon uit, hoor. Ik weet niet wat het probleem is, maar... Wat ben je nou aan het doen, man? Nou ja, whatever.
Kan gewoon een survive houden. Dat is dan wel weer het voordeel van een trekvertanding en een enorme koppelcilinder en uitlaat. Ik hoef gewoon niet terug te schakelen. Klein beetje gas bijgeven en hij kachelt zo omhoog. Ja, dat kan ik dus niet doen. Dat kan ik zelfs niet doen als ik terugschakel. Terwijl we hier een mooi berglandschap hebben, maar we zien er... Oh, ja, zagen jullie het? Ik ook niet. Ja, welkom bij de club. Waar het absoluut niet op schiet. Jezus, maat. De tyfus. Freedom. Dat was spectaculair. Wat een uitzicht, joh. En dat in Nederland. Of nou ja, nee, dat zeg ik nu verkeerd. Ik denk dat we op dit moment België zitten. Dat gaat leuk. Het enige is alleen, ja, mijn telefoon zit nu tussen mijn benen in, omdat ik even moet navigeren naar een tankstation. Toeristische route. Hekjes. Maar gezien we dus al een aardige rit achter de rug hadden en eigenlijk al over de helft waren, waren nu na deze tankbeurt eigenlijk, ja, mijn accu's op. Ik heb helaas dus niet op film staan dat daarna ik nog met wat kijkers heb gereden een stuk terug naar de camping. En ja, voor de rest was het eigenlijk de terugrit gewoon precies hetzelfde als de heenrit, dus niet heel veel gemist. Dus shout-out naar de kijkers die alsnog langskwamen en natuurlijk een shout-out naar de Honda Fanatics voor het topweekend. Ik wil jou bedanken voor het kijken naar deze video en vond je hem tof, geef even een blauw duimpje omhoog. Reageer hieronder wat je vindt van dit soort, ja, soort van video-vlogs, moto-vlogs.
Want ik kan jullie zeggen dat er nog wel best wat leuke shit aankomt en ook samenwerkingen aankomen. Dus wees up-to-date, abonneer en dan check ik jullie de volgende keer weer. Later!